Hallo kijkers van Shine Sprite, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Pokémon Let's Go Eevee, de Soul Link met Jordi van de Subpar Guys. Hallo. De vorige aflevering hebben we eindelijk Brock verslagen en we zijn eigenlijk in deze route gebleven. Dat is wat we nu aan het doen zijn. Ja, een beetje rustig de route door. Ja. Vraagje, wat doen we met de Magikarp die ik kan kopen? Ja, ik zou zeggen laten, want het is een pair die we niet kunnen gebruiken. Ja, precies. Kijk, ik had nog kunnen zeggen van, jij gaat voor de poison type en dan ga ik de Magikarp fixen, maar ja. Ja, ja. Had alsnog niet gekund. Nee. Dus nee, normaliter is die Magikarp altijd voor mij, maakt niet uit wat voor Nuzlocke stijl het is. Mm-hmm. Is het altijd voor mij een standaard iets, dan skip ik gewoon een encounter hier. Ja, terwijl het een sterk encounter is, hè? Dus die zou je altijd mogen... Ja, alleen ja, in dit geval is het ten eerste niet gerandomized, dus daar heb je niet zoveel aan. Nee, dat is waar. Dus is het altijd een Magikarp en is het gewoon een pair die je nooit kan gebruiken. Dat is gewoon een beetje zonde. Dat is het zeker. Waarom zit hij hier? Even kijken of hij mij iets geeft. Nee, hij zit hier voor niks. Oh, hier heb je weer zo'n gast, zo'n coach. Trainer. Oberon. Oberon. Wat heeft hij, een Charmander of... Meowth. En waarschijnlijk heeft hij PD. Oké. Monies. Eén ding weet ik wel, als ik sommige Pokémon's heb gevangen, want je kan soms een Pokémon ruilen voor de Alolan variant. Dan is het misschien soms beter om gewoon een Pokémon te vangen, dat je hem later kan inwisselen voor iets anders. Vulpix! Oh, die PD doet wel veel damage, holy shit. Vulpix bijvoorbeeld, maar ik denk dan weer aan een andere, Meowth. Want Meowth is een normal type, maar dan kan je hem inwisselen voor een Alolan versie en heb je een dark type. Ja, dat klopt. Mij moet de cry van Meowth ook altijd meteen denken aan, de intro van Sun and Moon. Ja, snap ik. Dan hoor je dat 100 keer. Ah, de Meowth is in ieder geval dood. Ja, en krijg je PD. Ik weet nog, toen net Sword and Shield uitkwam, kon je die Gigantamax Meowth krijgen, hè? Ja. Yeah. En iedereen meteen van, ja, oké, dit is de beste manier om geld te farmen. Yeah. En wat was uiteindelijk de beste manier? Gebruik maken van de date glitch met Raidance. Ja. Yeah. Wat? Oké, ga nu op zoek naar de persoon die Luxury Balls verkoopt. Ja. Yeah. En later hebben ze dat gepatcht, dan was je niet meer 10, was je 100. Maakt alsnog niet uit, maar... Wel slim. Oké. Yellow, bla. In X en Y kan je ook van andere currency luxury balls kopen en ook verkopen voor veel geld. Mm-hmm. Ja, die money glitches zijn altijd gewoon heel erg leuk. Nou, glitches, ja. exploits is een beetje correct term. Ja, want het is niet echt een glitch. Nee, die blijven altijd gewoon leuk, omdat het maakt de games wat makkelijker. Ja. Ga jij als eerste grot in? Ik ga als eerst de grot in. Hoe cute en is die Meowth die boven de grot ingang zit? Heel cute. Als het ding spawnt wat spawnde toen hij uit de cave inging, vind ik het prima. Is die weg, dan ben ik pissed. Oké, wat krijg je? Ik ben wel benieuwd. Hij is gedespawned. Ah, fuck it. Het is een Zubat. Oké. Want toen de cave inliep, spawnde er een Clefairy. Oh, oké. En dat was zo kut, want ik had Clefairy op zich wel mooi gevonden, want als ik een Clefairy had gehad en je had een Geodude gevangen... Ja, dan had een goed pair erbij. Ja, precies, dan had je een pair erbij, want nu... Oh, leuk, Zubat. Box. Mm-hmm. Volgens mij heb ik die Ekans ook nog steeds in mijn team, die moet ik nog even uit mijn team halen. Zubat has been added to your party. Hartstikke mooi. Wat gaan we doen met die Zubat? Ik ben nog steeds helemaal geen Pokémon tegengekomen. Oh, Geodude. Nice. Oh ja, die kunnen we alleen niet gebruiken. Maar het is wel een Geodude. Zo jammer. Oké, Mango. Mango de Zubat. Mango, jij gaat mooi weer de box in. Je bent wel benieuwd of jij het fruit kan volhouden. Ah, kom wel goed. Strawberry. Ik heb de Geodude ook. Ik heb de Geodude ook, dus het is in ieder geval een goed teken dat we in ieder geval de pairs wel gewoon vangen elke keer. Mm-hmm. Nee, ik denk dat echt de pairs
vangen en gebruiken pas in Cerulean zijn. Ja. Remove from party. Wil even een naampje geven. Change name. Deze is easy, wat ik hem ga noemen. Rocky. Nee, dit gaat nog om de Ekans. Ah, oké. Okay. Snake. Nee, Nagini. Ja, fair. Fair. De Judith vind ik iets lastiger. Judith. Sorry, maar Judith die is wel... Het is ook een meisje, dus nu gaat dat hem ook worden. Ja, oké. Okay. Maar Judith is altijd zo'n... Is altijd zo'n rotmond om te nicknamen. Ja, ik had hem ook Graveler kunnen noemen, omdat zo Sander Graveler zegt. Ah. Ja, dat ook kunt, ja. Oké. Oeh. Geodude, ja. Op zich ook nog een mooie. Het is wel weer het jammer dat het weer een Zubat is. Maar in Geodude kan ik dan weer inruilen van Alolan Geodude, hè? Oh ja, heb je een elektrische? Ja. Kijk, we zeggen wel primary, maar ja, als het op zich uitkomt... Ja. Butterfree. Nu met extra margarine. Ja. Kijk, mijn peelsprout, dat hadden we niet afgesproken. Jij moet gewoon one-hit KO'd worden. Die headbutt is zo OP, holy shit. Veel beter dan, hier heb je bite. Maar dat doet niks als ik niet word getagd. Hier heb je bite. Ja. 5 great balls? Boy, yo. Maar het was maar 1 item. Ja. Een Paris. Ik ben blij dat hem was. Ik denk ik wel een beetje de routes een beetje exploren. Ik ook hoor, want... voor de items en zo. En voor de XP. Ja, voor de items. En de tweede... Mount Moon heeft niet de standaard Moonstone locaties. Dus ik moet een beetje gaan zoeken. Oh ja. En ik weet wel ongeveer waar je ze kan krijgen. Dat is het probleem niet, maar... Dat is voor je niet doorheen wel fijn, ja. Moonstone binnen. Wauw. Dat ging snel. Ik zeg dat ik ze niet op de standaard locaties zijn, maar ik weet 5 locaties waar ik hem kan fixen. Nee, is ook in die kraters toch? Of zo, ja, of niet? Het is in de kraters, ja. Want is een goede vraag van jou, hoeveel moonstones kan je krijgen in Mount Moon in de oorspronkelijke game? 2? Ja. Ja. De 1 is... op de route zelf en de andere is in een muur verstopt. Oké. Okay. Random trivia. Maar ja, dat krijg je zo. Er zijn projecten geweest waarin wij nooit mochten offscreen grinden. Ja, dan moet je alle dingen gaan fixen die vinden die je kan helpen direct. Ja. Van oké, okay, ice beam kan je daar fixen. Prima, snel ice beam fixen. Mm-hmm. Super Nerd Joven. Met een Grimer. Met een Blob. Blob, Blob. Ja, dat is echt mons die van veel te laat krijgt. En ja, ik weet niet. Dan vind ik nog steeds X en Y eigenlijk de ideale game om te nuslokken. Omdat je daar de Pokémon pool groot is, zeg maar. Of... Op iedere route kan je 8 à 9 verschillende mons vangen. Ja. Op letterlijk iedere. Dus ja. Wacht, er zijn 18 types, toch? Dus we moeten sowieso een team van 6 kunnen maken. Ja, als allebei. Wij nu even kijken... Kijk, normal is een beetje raar nu vanwege Eevee. Ja. Maar even kijken naar het team wat we nu hebben. Wij hebben nog ruimte voor een water type. Ruimte voor een electric type. Ruimte voor... Fire. Fairy. Psychic. Fairy. Steel. Steel hebben we nog. Dark. Ghost fighting. En dan ben je er volgens mij al zowat. Ja. Nog zat types om te... Ja, alleen kijk, steel is een beetje moeilijk, want de enige steel types in deze game die we kunnen krijgen zijn... Magnemite. Ja. En Alolan Diglett Ductrio. Oh ja. Dat is wel heftig, hè? Dat ze dan zo'n... Ja... Dat vind ik dan jammer, zeg maar. Maar ja.
Mm-hmm. Ja, maar daarom kijken we ook gewoon iedere keer van, oké, we hanteren primary typings. Mm-hmm. Maar als we een beetje een maas in de wet kunnen vinden, dan... Ja, precies. Probeer te passen, want eigenlijk... is Bellsprout in iedereen ook een beetje rare typing. Ja, maar Bellsprout is gras. En poison. Ja, dat weet ik, maar de ding is gras, zeg maar. De primary is gras. Dus dat primary mag is dan gras, gewoon. Ja. Dus dat mag dan Top. Gewoon. Maar zie je hoe... Het is eigenlijk een beetje het ergste van die game. Dat ze zoveel tussen haakjes crash poison types waren in de ja, Gen 1. Volgens mij is er geen pure gras type in Gen 1. Echt? Oh ja. Deze Clefairy. Beetje het standaard voorbeeld, maar ja, Tengela is standaard. Ja. Nee. Ik zou op zich nog wel blij kunnen zijn met... Ja, ik heb poison, ik heb normal, ja. Want ghost is ook een moeilijke. Ja, Ghastly. Ja, en dan als je geen Ghastly kan... krijgen of de combinatie is kut, dan is het enige overblijvende een Alolan Marowak. Oh ja. En ja, dan is eigenlijk de standaard combinatie in de Pokémon Tower zometeen iemand vangt een Ghastly, een andere vangt een Cubone. Ja, precies. Maar ja, de Cubone mag dan geen Alolan Marowak meer zijn. Ja, dit was oorspronkelijk ook de reden waarom Ham niet met mij die typing ding wilde doen. Nee, precies. Nou, we kijken wel hoe ver we eromheen komen, joh. Mm-hmm. Laten we eerst maar zo ver komen. Ja. Maar dat was op zich nog wat geinigste, want in Gen 2 had hij een Tauros en had ik een Miltank. En dat waren letterlijk dezelfde pair. Oh, lol. Allee, ja, wel allebei bij normal natuurlijk. Yep. Het is wel makkelijker, maar ja, het zorgt er wel voor dat je wel moeilijker, dat je wel meer gaat nadenken. Ja. Ik heb het gevoel dat ik bijna niet level hoor met die Pokémons. Nou, kan ik op zich wel begrijpen. Want ja, ze verwachten eigenlijk dat je consequent dingen gaat vangen onderweg. Ja. Volgens mij gaat mijn Kakuna evolueren. Ja. Nou, is de daadwerkelijke evolutielijn is klaar dus. Yes. Zo. Nou, klaar. Volgende. Oeh, wat leert die Twin Needle? Oké. Oh ja, ground hebben we ook nog als typing. Oh ja, ground is daar wel helemaal vergeten. Ground en rock. Dat is wel interessant. Choodoo. Want sommige typings zijn ground rock en sommige typings zijn rock ground. Noemen ze een ground rock dan? Volgens mij... Voor mijn gevoel is altijd Rhyhorn een ground rock. Dat weet ik niet meer zeker. Maar daar hebben we het hele mooi. Daar hebben we Bulbapedia voor, hè? Ja. Ja, Rhyhorn en Rhydon zijn ground rock. Nice. Goed om te weten. En hier zie ik al meteen een spoiler voor Legends. De Hisuian Growlithe. Ja, is rock, dat wist ik al. Is fire rock. Mm-hmm, ja, dat wist ik nog niet. Ah. Dus spoiler. Maar ja, op zich dat kan wel, want Growlithe was oorspronkelijk gebaseerd op de... Ja, op die beelden, zeg maar. Op, die, op de dog lines, line dog standbeelden. Ja, standbeelden, rock, ja. Ah. Is wel een beetje te begrijpen. Jazeker. Allee, kijk, ik kan wel een beetje Vlaams praten. Mm-hmm. Maar ja, dat klinkt altijd een beetje overdreven. Je zegt het. een Pearl. Vindt.
Is het gevind of is het gevonden? Bij mij is het gevind. Juist gevind. Volgens mij is grammaticaal correct gevonden. Maar oké, als jij vindt het gevind, dan is het gevind. Er staat meer over, hoor. Ga eens even weg. Laat die Mia toch een keer slapen. Nee. En dat was, ik ging van Vlaams naar Surinaams. Ik moet, als ik een accent doe, moet ik het gewoon consequent doen. Anders gaat het niet goed. Nou ja, het ding is, de Nederlandse taal kan je op zich niet zo heel veel aan verpesten qua accenten. Dus heel veel accenten liggen heel dicht bij elkaar. En merendeel van de tijd is een accent of een dialect loopt gewoon in een beetje een zweverige... Hoe zal ik het zeggen? Zweverig eind omhoog. Dus pak even het voorbeeld nu van net. Je hebt een pearl gevonden. Je kan zelf ook zeggen, je hebt een pearl gevonden. Mm-hmm. Of gevonden. Ja. Het is maar net waar je de klemtoon neerlegt van, maar het zweeft allemaal. Mm-hmm. Ik vind Drowsy zo grappig, hè? Met die vingertjes. Zolang je maar wel even 10 meter van me af staat, vind ik alles goed. Ja. Even healen en dan gaan we weer door naar het volgende stukje. Wat zit er in deze pokeball? Een potion. Hotsvlot. Hallo Clefairy. Ja, het is zo kut, maar ik kan jou niet vangen. Beetje jammer. Ik hoef in deze run hoef ik tenminste geen 20 uur weer te wachten op een route. Nee. Ah, ik loop op per ongeluk tegen een paras aan. Nee. Maar heb je ooit een oak challenge gedaan? Nee. Het is gewoon letterlijk, je moet alles vangen. En ja, in Let's Go is het gewoon zo van, oh, je kan hier ook een onyx krijgen. Je steekt de komende 2 uur maar gewoon aan het zoeken naar een onyx. Ja, precies. Dan moet je per se die route kleren voordat je verder mag. Ja, en wat ik heb gedaan met Harm is een elm challenge. Dat is iets makkelijker. Dus als bijvoorbeeld je een onyx kan tegenkomen op een hogere percentage op een andere route, dan ga je gewoon een andere route. Ah, oké. Okay. Ja, het is eigenlijk een veel makkelijker challenge, want je hoeft ook niet alles te evolven voordat je doorgaat. Nee, precies. Als je alles wil evolven aan het einde, doe je alles evolven aan het einde. Maar je moet wel voor 80% alle encounters hebben gevangen. Ja. Nou, als al die duister gekleurde dingen fossielen zijn, dan veel succes ermee. Ik zie jullie aan het einde van de game. Ja, precies. Ik sta nu bij de fossielen te battelen, trouwens. Oh ja, ik moet nog een rocket... Met Miguel. Oeh, Miguel heeft een rocket in elkaar trappen en dan kunnen we door. Ik merk wel dat ik te veel al doe met mijn Eevee, zeg maar, zonder die andere Pokémon's te gebruiken. Nou ja, Beetle kan niet zo heel veel op het moment. Nee, dat is waar. En... Spearow ook niet. Spearow... ja. Ik was heel even bang dat die Voltorb zelfdestruct ging doen. Ik vind het niet heel gek dat je ze niet al te veel gebruikt, laat ik het zo maar zeggen. Magnemite. Oh ja. Je had net over static encounters, hè? Ja. Zometeen hebben we ook bepaalde dingen die je krijgt, zoals bijvoorbeeld de Charmander. Ja, wat doen we daarmee? Ik zou zeggen, als we een pair uit kunnen halen, dat we dan doen. Maar we hebben toch altijd allebei dezelfde? Ja, maar dat bij wijze van spreken, je hebt een route een waterpokémon tegenkomt, of ik kom op de route een waterpokémon tegen. Mm-hmm. Dat de ander dan die Charmander mag fixen. Ah, oké, ja. Dat je dan tenminste een zekere pair hebt. Mm-hmm. Want anders is het iedere keer hetzelfde, dus... Vanuit... We redeneren het vanuit pair gezien. Dus als we de pair uit kunnen halen, dan doen we het. Ja, oké. Okay. Ja, ik snap hem. Oké. Okay. Met de fossils, daar kunnen we niet zoveel van mee. Want het zijn natuurlijk gewoon allebei rock types dan. Ja, het enige wat je daarmee kan... het enige wat je daarmee kan doen is later als één iemand Aerodactyl gaat fixen. Want dan is het een rock flying en rock water. Ja, blijven wel allebei rock. Blijven wel alle twee rock, ja.
Ja, en nu snap je ook waarom heel veel mensen een randomizer doen van een Soul Link. Ja. Maar... Jesse, James en meow voor de games. Maar nee, dat is niet meow. Ze hebben meow verwisseld voor een andere. Ah. Ze konden het praten niet meer aan. Praten was ze zat. En een coughing en een... Ik had even geen rekening met een double battle gehouden. Ja, je hebt niet heel veel double battles. Dit is heel dom. Je kan iedere fight een double battle van maken. En dan is het 2 tegen 1. In die fight controlt de player 1 beide mons. Ja. Yeah. Zo dom. Dat is echt OP gewoon. Nou ja, het is een beetje flauw eerlijk gezegd dat je in fight tegen Jesse en James player 2 niks kan doen. Oh, huh? Ja, dat is dom. Welke fossil had jij gekozen? Ik heb Kabuto gekozen. Dan kies ik voor Lord Helix. Geinig dat sommige dingen, zoals bijvoorbeeld Twitch Plus Pokémon, maakt niet uit hoe lang het geleden is. Dus heel veel referenties blijf je gewoon gebruiken. Nee. Ik weet nog wel, ze hebben laat een anniversary daarvan gedaan en hebben het weer opnieuw gedaan. Maar ja, je krijgt die aandacht nooit meer opnieuw. Net zoals het, toen ze Gen 2 kregen, gewoon veel minder personen hadden dan in Gen 1. Mm-hmm. Er is dan alsnog wel een beetje een story of lore achter die game. Mm-hmm. Maar ja, ik weet eerlijk gezegd niet meer hoeveel mensen het waren, maar zo'n grote groep krijg je gewoon niet meer. Nee. Beetje hetzelfde van, oké, je hebt 1 keer een Generations gedaan. Hartstikke mooi. De aandacht die je van die eerste Generations hebt gekregen, zal je nooit meer krijgen voor de tweede. Maakt niet uit hoe goed die in elkaar is gezet. Nee, kijk, zeker als kleine YouTuber niet, maar voor iemand die groeiende is misschien wel. Bijvoorbeeld als zo'n supergrote Poketuber dat doet, zeg maar, dan wel. Zeker als hij net een beetje booming is. Ja, maar als je het 1 keer heeft gedaan en daar nog een keer. Ja. Dus niet altijd zo. Zo'n marathon bijvoorbeeld, wat A-Drive dan wel eens doet, daar blijft gewoon elke keer, heeft hij zijn eigen records verbroken, zeg maar. Mm-hmm. Ja. Het is een beetje afhankelijk. Sommige dingen kan je 1 keer goed zien en dan zie je de 2e keer, denk je van jezelf van, ja. Op zich ook wel geinig, maar ik weet niet of Poketubing is of andere gaming dingen. Als eenmaal een serie is die populair is, zie je opeens heel veel mensen het doen. Ik zit stuk in... Ik kan niet switchen. Weet je waarom dat is? Want er zijn geen abilities. Oh, door de rap natuurlijk. Daar is je antwoord. Oef. Okay. Want één geinig ding is... met YubiTubing... Ja. Geeft een game en er zit daarna achter tubing en dat is toch goed. Was iemand die was begonnen aan een Yu-Gi-Oh! Serie waarin ze iedere keer 1 booster pack per keer verder gingen. Ja. Dus 1 aflevering is een booster pack en dan 1 serie. En dan na 10 à 15 aflevering deed opeens heel veel mensen het opeens. Ja. Ja. Om dan toch mee te liften daarop. Ik ben een beetje bang. Oh, gelukkig. Ja, ga nou niks verliezen van freaking Jesse en James. Nee, maar ik ga ook. Het probleem was een beetje. Ik ga het wel gewoon makkelijk winnen hoor. Maar. Het probleem is een beetje dat. Ik geen headbutt meer had. Dus ik het allemaal met andere aanvallen moet doen. Ja, wil je kopje erbij houden, hè? Mm-hmm. Medicine pocket, antidote erin flikkeren. Potions. Wat zijn met jouw levels nu dan? Eevee is level 15. Beedrill is level... krijg ik zo meteen te zien. 10 denk ik. En Sparrow ook. Oké, mij is het 14, 12, 12. Netjes verdeeld. Ja, op zich. Zo, dan gaan we hier naar boven.
En dan zijn we uit de cave. Even kijken. En dan hebben we hier nog wat, hè? Is het Mega Kick? Nee, Pokeballs. Dat is in de andere games wel Mega Kick, hè? Ja. Stop nou eens met je rap, jongen. Ik word helemaal moe van je rap. Oh, je hebt nog steeds bezig met Ekans. Ja. Met Snakey Snake. Snake Snake. Oké, okay, dan wacht ik wel even, want Moon was mijn eerste encounter, dus jouw eerste encounter nu weer. Dus ik moet mooi even wachten, ja. Ja. Ondertussen heb ik ook maar gewoon Nidoran uitgezet. Van Nidoran, loop maar mooi mee. Je moet toch aan die 10.000 stappen komen iedere dag, dus... Oké, ja. Ekans is dood. Dat is mooi. Dat is heel mooi. Je hebt na Jesse en James geen battles meer, toch? Of wel? Nee. Dan kan je gewoon door. Oké, let's go. Oké, route 4. Item P. Pokeball. Wel 5. Al die 5 in 1 Pokeball. Huh. Ja. Magie. Ja, dat is inderdaad magie. En een repel. Oké, welke Pokémons? Even kijken. Als ik het goed heb, zijn het heel veel nieuwe, dus... Ik heb tot nu toe alleen nog maar Rattata's gezien, waar ik per ongeluk ook tegenaan loop nu. Mm-hmm. Weet je wat, ik zet even de gewone route even aan. Cerulean City. Spearow, die hebben we gelukkig ook nog niet. Jezus. Route 4. Moet je eerst even door de hele andere lijst heen. Ruby, Gold, Silver, Hard Gold, Soul Silver. Here we go. We hebben Eevee, hè? Ja. Response is Charmander. Ekans en anders een Psyduck. Ha! Huh. En de rest is allemaal species. En dupes. Dus Psyduck. En voor jou eventueel Ekans, maar die heb ik al natuurlijk. Ja. Zelf. Nou, niet dat mij zoveel uitmaakt. Maar ik ben tot nu toe. Ja, Charmander Psyduck zou het beste zijn, maar. Ja. Nou, Rattata heb ik al. Spearow heb ik al. Ik probeer heel eventjes de route te resetten, maar... Ik help je alvast een handje, ik vang de Ekans wel. Oké. Het is jammer, ik had ook liever nu ondertussen een extra pair gehad, maar... Het zit er even gewoon niet in. Kom op, Psyduck of Charmander, doe even niet zo lastig. Ik reset soms gewoon even de span, zeg maar, door... Even weg te lopen. Snap ik. Oh, misschien moet ik gewoon tegenaan lopen en dan runnen. Misschien is dat een beter idee. Misschien. Nou, Ekans is binnen. Top. Even kijken, in mijn party, en dan moet jij ondertussen op zoek gaan. Maar even, je hebt toch een lure? Ja, ik heb wel een lure, dat is wel slim. Voor eventueel Charmander en Psyduck weet ik niet, maar in ieder geval voor Charmander. Ja. Past dit? Ik hoop van wel. Oh, het past mooi. Dragonfruit, de Ekans. Het wordt al creatiever. Nee, heel veel fruitdingen kan ik gewoon om. Ik moet het ook nog een beetje goed doen, hè? Mm-hmm.
dat het ook een beetje bij past. Nou, de lure zal weer op. Even helemaal resetten. Hier heb ik hem helemaal gereset. Nee. Weet je zeker dat je hier Psyduck tegen kan komen? Het is een ding, zei Eevee, dus ja. En ik weet dat je me hier ook kan krijgen, want... Oh ja, Psyduck! Mooi, nou het is even per die hem niet kunnen gebruiken, maar hey, hij is hem. Even kijken, welke fruit heb ik al? Ik heb peaches, ik heb druif, ik heb orange, banana, apple, kiwi, mango en dragonfruit. Altsevlot. Dan als we zometeen Cerulean inlopen, gaan we de aflevering beëindigen, denk ik. Ja. En loop ik jou voor, want ik ben mooi ingelopen. Verstandig, verstandig. Ik heb nu Psyduck binnen. Nice, mooi, mooi party. Zo. Dat is misschien... Mochten de casualties gebeuren, misschien nog wel een handig om te gaan doen. Psyduck en Ekans. Ja. In ieder geval, iedereen bedankt voor het kijken van deze aflevering. Voor dit nou een leuke aflevering, doe een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet het kanaal van Jordi te checken in de beschrijving. De Subpar Guys, waar ik ook wel eens te zien ben. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer. Adios, amigos.